Welkom bij Ik weet er alles van. De eerste quiz waarbij je met je hobby geld kunt verdienen, mits je medekandidaten goed weet in te schatten en op tijd gaat cashen. 6 spelers neem ik de hele week tegen elkaar op, ieder met hun eigen specialisme. Het is donderdag, we gaan beginnen. En wat zien jullie er weer prachtig uit. Wat ken ik velen van jullie. Maar we hebben ook een kakelverse kandidaat. Dus stel jezelf even in sneltreinvaart voor, alstublieft. Ik ben Vincent, ik weet alles van meidengroepen. Ik ben Sarah en ik weet alles van wereldgeschiedenis. Ik ben Ronald, ik weet alles van Amsterdam. Ik ben Leonie en ik weet alles van de Nederlandse taal. Ik ben Rob en ik weet alles van strips. Ik ben Johan, ik hou enorm van reizen en ik weet alles van topografie. Heel hartelijk welkom weer, alle 6. En een speciaal welkom voor Johan. Jij staat op de plek van Joy, die gisteren met 4550 euro het pand heeft verlaten. Wil je iets meer over jou weten? Topografie, waar heb je deze kennis opgedaan? Gewoon op school of ben je topografisch anderszins onderlegd? Nou ja, dat begon natuurlijk op de middelbare school. Iedereen heeft natuurlijk ook wel de toetsen topografie moeten maken. En ja, die gingen mij redelijk eenvoudig af. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Sertogenbosch. En dat ligt in? Noord-Brabant. Heel goed. Welkom, welkom, welkom. We gaan beginnen met de eerste ronde. En in die eerste ronde gaan we bepalen wie de spotspeler wordt. Jullie krijgen straks 6 meerkeuzevragen. Over ieder onderwerp komt er dus 1 vraag voorbij. Elk goed antwoord is 50 euro waard. Degene die de meeste vragen goed beantwoordt, die staat voor de rest van de aflevering hier naast mij. En die krijgt eigenlijk een beetje de regie in handen. Ja? Eerste vraag. Vraag 1 gaat over het specialisme van Vincent, meidengroepen. José, Marga en Patty zaten natuurlijk in A, Babe, B, de Star Sisters, C, Luf. Iedereen vult C in, behalve degene die alles weet van geschiedenis, maar dus heel weinig van de popgeschiedenis. Want het was inderdaad C, Luf, ja natuurlijk. Vraag 2 voor jullie over het specialisme van Sarah, wereldgeschiedenis. Hoe heet de Inca-stad in Peru die in 1440 werd gebouwd en in 1866 werd ontdekt en geplunderd door een Duitse goudzoeker? A. Tikal, B. Medellín of C. Machu Picchu? Tikal, Medellín of Machu Picchu? Welke is het? Alleen Vincent zat ernaast. De rest toucheert 50 euro. Gefeliciteerd. Het was inderdaad Machu Picchu. Volgende vraag. Amsterdam. Wat was het beroep van Ferdinand Bol, naar wie de gelijknamige Ferdinand Bolstraat is genoemd? A. Een schilder. B. Burgemeester. Of C. Een regent. Schilder, burgemeester of regent. Wat was Ferdinand Bol? En dat was inderdaad, Ronald. Het is jouw specialisme. Je hebt hem ook goed. Het is inderdaad een schilder. 50 euro voor jou en voor Leonie. Volgende vraag over de Nederlandse taal. Wat is in de zin Ruben heeft zijn auto weer eens op de invalide parkeerplaats gezet? Het leidend voorwerp. Is dat A, Ruben, B, zijn auto of C, de invalide parkeerplaats? En het heeft verder niets te maken met hoe ik inparkeer. Ja, Ronald, Vincent, Johan, jullie hadden het helemaal goed. Zijn auto is het leidend voorwerp. Volgende vraag over strips. Waarom kreeg Lucky Luke in 1988 een onderscheiding van de Wereldgezondheidsorganisatie? Is dat A, hij was gestopt met vlees eten, B, hij was gestopt met roken, C, hij was begonnen met sporten? Lucky Luke deed een van die drie dingen. Geen vlees, geen tabak of sporten. Het goede antwoord had moeten zijn B, inderdaad. Iedereen behalve Leonie, 50 euro erbij. Laatste vraag in deze eerste ronde en daarna weten we wie de spotspeler van deze knotsgekke donderdag gaat worden. Over topografie. Voor het eerst jouw specialisme, Johan. In welk land kun je de legendarische plaats Timbuktu vinden? A. Mali, B. Uruguay, C. Jemen. Timbuktu, waar is dat? Mali, Uruguay of Jemen? Mali en Uruguay zijn de twee antwoorden die we hebben gekregen. Mali is inderdaad goed. Heel goed, heel goed. Oké, nou, Johan, dit was je eerste ronde in dit programma. Hoe voel je je? Prima. Oh, nou. Zullen we eens even kijken hoe jij het gemaakt hebt en jouw medekandidaten. Wie heeft deze ronde het best gedaan? In geval van een gelijkspel, kijken wie het snelste was. Kijk eens, Ronald. 6 goede antwoorden. Hey, kom erbij. Ja.
Johan ook heel goed gedaan. Ook heel goed gedaan, 5. Helaas voor jou, Johan, was Ronald foutloos. 6 vragen goed. Ja. Ja. Dat is tactiek, hè? Dat is tactiek, om de vragen goed te beantwoorden. Dat is een super tactiek. Hou die vast. Jij had de meeste vragen goed. Dat betekent dat jij spotspeler bent en dus mag bepalen welke fotorondes we spelen. Je ziet 4 fotocategorieën. Zeg mij degene waar je het meeste mee hebt en die wordt gespeeld. Heb je het meeste met trio's, wenkbrauwen, goede tijden of woorden met veel A's? Tjonge, jongen. Heb je wenkbrauwen? Ja. Ja, met wenkbrauwen heb ik helemaal niks. Nee. Woorden met veel A's, ja. Oké, Ronald, ik wil het nu graag weten. Trio's, wenkbrauwen, goede tijden of woorden met veel A's? Jij mag het zeggen. Doe eerst maar goede tijden. Goede tijden, oké. Jij hebt gekozen voor goede tijden. Wij willen voornamen van GTST-personages. Jullie zien straks 10 seconden lang 10 personages. Na die 10 seconden verdwijnen ze weer. Dan moet je mij vertellen hoeveel je er denkt te kennen. Ja? Jullie 10 seconden gaan nu in. En voor de duidelijkheid, we willen dus de voornaam van het personage, niet van de acteur of actrice. Zij hebben het ingevuld op een tablet. Jij mag het zeggen. Hoeveel denk je te herkennen? Ik denk een stuk of 7. 7. Kijken of die iemand daar overheen kan en durft. Kijk eens, Leonie en Vincent, dat zijn trouwe kijkers, denk ik. 8 hebben zij beide gezegd. Nu hebben we een situatie. Of jij zegt, nee, 8, dat lukt mij ook nog wel. Ik behoud het initiatief. Ik doe er 8. Maar je lacht, dus ik denk dat dat... Nee, dat ga je niet doen? Nee. 7 was al echt... Was ja, ik zat al aan mijn limiet. Je zat al aan je limiet. Ken je beperkingen? Heel goed. Dan mag jij kiezen wie van de twee het gaat doen. Vincent of Leonie. Bij wie denk je, die gaat zijn hand overspelen? Ik denk dat Vincent het wel haalt. Dus ik ga voor Leonie. Die heb je al eerder deze week kapot gespeeld. Oké. Leonie, het is aan jou om 8 voornamen van GTST-karakters te geven. Je mag er 2 keer naast zitten, dus... Hier komt jouw eerste goede tijden, slechte tijden personage. Wie is dit? Dit is Laura. Dit is inderdaad Laura. Helemaal goed. Arnie. Arnie. Hedwig. Dat vind ik dus heel knap. Ja, ga door. Sjoerd. Is goed. Lucas. Mick. Anthony Kamerling was Peter in goede tijden, slechte tijden. Je hebt nog 4 foto's te gaan. Nog 3 goede antwoorden graag. Bing. Bing is hartstikke goed. Nog 2 goede antwoorden. Janine. Janine, ik heb heel even een ogenblik, hoor. Er staan hier gewoon de antwoorden. Ja? Het is ongelooflijk. Je leest het op bijna. Nou, je gaat super. Nog 1 goed antwoord en je hebt 8 keer 50, 400 euro erbij. Doe je best. Je hebt nog 2 foto's te gaan. Je mag er 1 missen. Wie is dit? Dat wist ik niet. Ricky. Wat zeg je? Ricky. Ricky. Lijkt wel alsof iemand het van een afstandje aan het influisteren is. Want het is Tiffy. Oh. Dus je hebt het of net verkeerd verstaan... Oké, je hebt 1 kans. Je hebt 1 kans. Je krijgt nog 1 foto te zien. Dat moet een goede naam zijn. Dan heb jij 400 euro. Zo niet. Heeft Ronald hier, gratis en voor niks, 400 euro'tjes verdiend. Oké, je laatste kans. Wie is dit GTST-personage? Hoe heet dit GTST-personage? Ludo. Dit is inderdaad Ludo, natuurlijk. Ja. Woe. Maandag en dinsdag stond jij hier en werd continu kaas van jouw brood gevroten. En nu pak je eindelijk eens wat geld terug. Moet goed voelen. Ja, heerlijk. Heerlijk. Ja, kijk top. Eens even of Ronald het ook zo heerlijk vindt. Geweldig. 400 euro afhandig gemaakt. Weet je wat? We gaan gewoon heel snel de tweede ronde spelen. Jij mag weer kiezen uit 4 fotocategorieën. Waar heb je het meeste mee? De trio's, de wenkbrauwen en de woorden met veel A's. Die stonden al. De alleenheersers zijn erbij gekomen. Waar heb je echt zin in? Nou, de trio's maar. Tuurlijk! Als dat geen cliffhanger is, dan weet ik het niet meer. Tot zo. Leuk dat je nog steeds kijkt naar Ik Weet Er Alles Van. Naast mij staat nog steeds Ronald, de spotspeler... die de eerste ronde glansrijk gewonnen heeft. En dus nu mag bepalen welke fotorondes er gespeeld worden. We speelden net de ronde GTST.
En moest Leonie voornaam van GTST-personage raden? Jij fluistert mij net tijdens de break iets in. Jij kijkt niet meer, dus dat kan je ook niet weten, dacht ik toen. Maar wat blijkt? Ja, dat ik regelmatig bij goede tijden figureer. Precies. Jij bent, zoals ze dat noemen, een edelfigurant bij goede tijden en slechte tijden. Dat betekent dat je daar vaak figureert, dat je daar vaak een kopje koffie of lunch gebruikt met de acteurs. Maar hun voornamen uit je hoofd leren. Homer! Klasse, Ronald. Spijt me. Ik ben nog trotser op je. Voor de break koos jij voor trio's. En daar ben ik razend benieuwd naar. Hoe heet dit bekende trio? Jullie krijgen 10 seconden de tijd om je te oriënteren. Jullie krijgen dan 10 trio's te zien. Na 10 seconden verdwijnen die trio's. En mag je mij vertellen hoeveel je er bij naam kent? Komt-ie, gaat-ie. 10 seconden gaan nu in. Oeh, ik was nog niet eens rond. Nee. Maar het gaat ook helemaal niet om mij, neem ik kwalijk. Jullie hebben het ingevuld op je tablet. Wat denk jij? Hoeveel trio's herkende je? 6. 6, bam, oké. Okay. Gaan we kijken of er mensen overheen gaan. Wie heeft er meer trio's herkend? Denkt er meer te weten? Laat maar zien. Zo, Vincent, die klapt er even overheen met 8. Ja, meidengroepen, je bent er lijp van. Wat aardig, wat frisser. Ja, ja, geduchte tegenstander op dit vlak natuurlijk. Wat ga je doen? Zeg je, ik hou het initiatief, ik wil de 8 doen? Ik heb het wel gekeken. 6 weet ik er. 8 weet ik niet. 8 weet je zeker niet. Ik heb er zo een paar gezien die ik gewoon niet weet. Ja. Dus jij gokt erop dat Vincent... Ik denk dat hij die 8 niet haalt. Hij haalt de 8 niet. Ik heb hem net beloofd dat ik die 1150 zou pikken van hem. Oh. Oké, okay. En hoe reageerde Vincent toen? Hij gunde het me. Oh ja, dat noemen we bang, heet dat. Ronald? Ja. Hij is gewoon bang. Okay. Dus hij heeft er niet bij verteld wat hij gezegd heeft, hè? Wat er anders zou gebeuren. Wat dan? Wat zou er anders gebeuren? Zou hij me ergens opwachten? Zie? Dit is die grappige Amsterdamse bravoure. Lekker dat elkaar bedreigen. Heerlijk. Oké, okay, sorry. Vincent, jij hebt gezegd 8. Als jij de 8 haalt, krijg je 8 keer 50. 400 euro erbij. Dan kom je op 1550. Maar als je het niet haalt, gaat de 400 euro naar Ronald. En dan sta je op 700. Ja? Mm-hmm. All right. Vincent... Hoe heet dit bekende trio? De drieërs. Dat zijn inderdaad de drieërs. Hoe heet dit bekende trio? Charlie's Angels. Heel goed. Spannende pauze laten vallen. Ja. Treble. Treble. Oh, wat goed dat je dat nog wist. Ja. Boterkaas en eieren. Dat is inderdaad een trio. Boterkaas en eieren. Heel goed. Linda, Roos en Jessica. Helemaal waar. Destiny's Child. Destiny's Child, je gaat supergoed. Luf. Dit is inderdaad Luf. Er komen nog 3 foto's aan. Je hebt nog maar 1 goed antwoord nodig. Blijf kalm. Mm-hmm. Hoe heet dit bekende trio? Kwik, Kwek en Kwak. Ja, natuurlijk. Acht goede antwoorden. 8 keer 50, 400 euro voor jou erbij. Jij gaat naar 1550 euro, Vincent. Heel goed. We kijken nog even na. We hebben er nog 2 te goed. Weten we dit trio? Was dat Nirvana? Ja, dit is Nirvana, inderdaad. En hier hebben we het laatste trio van dienst. K3. Ja, K3. Ja, vind je het goede muziek, K3? Nee. Goed. 8 keer 50, 400 euro erbij. Lekker gespeeld, Vincent. Ja... Ronald. Ja, schiet lekker op, hè? Je staat nog steeds op 300. Ja. Je staat niet onderaan, maar Rob en Johan staan in de buurt... maar de rest zit er allemaal boven. Ja. Oké, we hebben nog 1 fotoronde te gaan. Laten we doen. Kies de goeie. Alleen heersers worden met veel aas en wenkbrauwen. Die hadden we al staan. Grapjurken zijn erbij gekomen. Waar heb je het meeste mee? Amsterdammer van me, die in Hilversum woont. Ja, weet ik. Doe maar grapjurken. Grapjurken. Ja. Tuurlijk. Oké, okay, dan doen we een grapje. We gaan kijken naar vrouwelijke grappenmakers. Oh. Ook wel cabaretières. En ja. De moed zat je gelijk in de schoenen, zie ik. Ja? Want je hebt daar niet zoveel mee. Jawel, jawel, nee. Oké. Okay. Jawel. Jullie gaan 10 seconden kijken naar 10 vrouwelijke grappenmakers. Neem ze goed in je op. Daarna verdwijnen ze weer. Mag je mij vertellen hoeveel je denkt te kennen? Ja? Komt-ie, gaat-ie. Jullie 10 seconden gaan nu in. Ja, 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 ja.
Herkende je er een paar? Ik herken ze allemaal, maar de namen weet ik niet. Dat, ja. Oké. Okay. Hoeveel herkende je er met naam? Ja, ik denk een stuk of 7. Toch nog wel? Ja. Nou, keurig toch, 7. Laten we eens gaan kijken of de mensen boven de 7 gaan. Wie heeft er hoger ingezet dan 7? Laat maar eens even zien. Niemand heeft hoger ingezet dan 7. Hij is helemaal voor jou. En ik hoor een prachtig fluisterde shit hier naast mij. Dat belooft niet heel veel goeds, denk ik dan altijd. Jij mag deze ronde gaan doen. Shit. Oké. Okay, je had gezegd 7. Als je het haalt, 7 keer 50, 350 euro bij jou erbij. Dat kan je goed gebruiken als ik zie dat je 300 euro op dit moment in kas hebt. Als je het niet haalt, gaat die 350 gratis even niks naar Johan. Want die was daarna de hoogste in rang met 6 geschatte goede antwoorden. Oké, kijk goed. Concentreer je. Wie is deze vrouwelijke grappenmaker? De Vara. Ik ken het niet opkomen, echt niet. Ze zingt een heel mooi liedje, maar... Ja, dat is allemaal goed. Vara is ook goed. Nee, het is Claudia de Breij. Claudia de Breij, dat zeg ik toch. Ja, dat zeg je inderdaad, sorry. Oké, volgende. Tineke Schouten. Tineke Schouten, helemaal goed. Cabaretier, weet ik niet. Ze zat ooit nog bij de Lama's. Ja, ik ken het wel, maar ik heb niet de naam gekomen. Sarah Kroos was dat. Ja, Sarah Kroos. Oké, wie is deze vrouwelijke grappenmaker? Sanne Wallis de Vries zochten wij hier. Oké, vanaf nu... Moet ik alles goed hebben. Moet je alles goed hebben. Ja, dat vermoeden had ik al. Gezien jouw begin... kan dat nog wel eens een lastige opdracht worden. Ja, dat heb jij wel goed. Oké, hoe heet deze dame? Doe je best. Nou, dat weet ik niet. Daar is geen woord Frans bij. Lennette van Dongen zochten wij. Dat is heel jammer, Ronald. Dat is heel erg jammer. Laten we het rijtje even afmaken. Deze dame, volgende dame, heet Paulien Cornelissen. Paulien Cornelissen. Dit is Martine Sandifort. Soendos El Hamadi. Die wist ik wel. Deze? Paul Hane. Ja, Paul Hane. Maar Margreet Dolman in deze outfit. En Brigitte. En de fantastische Brigitte Kaandorp. Ja, je bent medium goed bezig. Ja. Mag ik dat zeggen? Nou, nog minder dan medium. Ja, ik durf het niet meer. Je bent zo intimiderend. Maar jouw 350... Sjoe, jouw 350 euro, die gaat aan jouw neus voorbij. Nou, en die gaat in de kast bij Johan. Hij zegt nog wel dankjewel. Dat is goed. Oké, nou. Jij hebt nu bij elkaar gespaard 300 euro. Ja, we gaan kijken wat je daarmee mag doen. Na de finale moet jij sowieso een van de spelers aanwijzen. En diegene mag niet meer vragen goed beantwoorden in de finale dan jij. En als je zo om je heen kijkt, ja, dan moet je gewoon die finale heel goed maken. Dan kan je nog een behoorlijk bedrag ophalen. Ja, precies. We spelen de finale. Gaat er gebeuren. Okay. Afgesproken. En in deze finale krijgen jullie 7 meer keuzevragen. Elk specialisme wordt met 1 vraag behandeld. En jouw specialisme Amsterdam 2 keer, omdat jij de spotspeler bent. En daar gaan we gelijk mee beginnen. Vraag 1. Welke Amerikaanse jazzmuzikant viel in 1988 uit een Amsterdams hotelraam en was op slag dood? A. Chet Baker. B. Miles Davis. Of C. Charlie Parker. Zeg het maar. Chet Baker. Jij denkt Chet Baker. En dat is een gok, hè? Ja. Dat is een goede gok. Ja, dankjewel. Helemaal goed. Chet Baker viel uit het raam en was helaas op slag dood in 1988. Volgende vraag, nog steeds over Amsterdam. Jouw specialisme, Ronald. De RAI is een enorm beurscomplex. Maar waar staat de afkorting RAI voor? A. Rijwiel- en automobielindustrie. B. Regionale associatie van inkopers. Of C. Randstad, ambachten en innovatie. En waar denk jij? Staat de RAI voor? Dus A. Rijwiel en automobielindustrie? Dat weet je? Ja. Helemaal goed. We gaan naar het specialisme van Vincent. Vraag voor jullie allemaal. Meidengroepen. Hoe heet de Koreaanse meidengroep die op 18 mei de AFAS Live uitverkocht met kaartjes van, hou je vast, 167 euro? Is dat A. White Life, B. Blackpink of C. Purple Love? White Life, Blackpink, Purple Love.
Ja, dan moet net meidengroep je specialisme zijn. Wat denk je? Ik gok C. Je gokt Purple Love. Het is Blackpink, hè? Oh. Ja, Blackpink. Blackpink, zwart-roze. Goed, gauw weer vergeten. Volgende vraag gaat over wereldgeschiedenis. Op 11 september 2001 vlogen twee vliegtuigen in de Twin Towers. In welk groot gebouw boorde zich die ochtend een derde vliegtuig? A, het Pentagon, B, het Witte Huis of C, het Capitool? The Pentagon, the White House of het Capitool? Welke denk je? Volgens mij was het het Pentagon. Dan vullen wij een antwoord A en dat is helemaal goed. Ja. Volgende vraag. Vraag 5 van deze finale gaat over het specialisme van Leonie, Nederlandse taal. Wat is de juiste spelling van een aanhanger van Ajax? A, Ajaxiet. B, Ajaxiet. C, Ajaxiet. Een aanhanger van Ajax. Waar is dat goed geschreven? Bij A, B of C? Ja, dat vraag je me. Dat heb ik al 30 jaar een seizoenkaart bij Ajax. Weet ja, ik. Maar dat woord heb je nog nooit opgeschreven, nee. Natuurlijk. Nee, dat hoeft niet. Nee, dat zie je nee, ik gok op B. Je gokt op B. Ajax ziet. Ja, zo spreek je het wel uit, maar zo schrijf je het niet. Schrijf je het niet, dat zal wel C zijn. Dat zal C, inderdaad. Ja. Jammer. Gauw door naar de volgende. Die gaat over het specialisme van Rob Strips. Hoe heette de Bart in het dorp van Asterix oorspronkelijk? Een naam die een woordgrap is over verzekeringen. A. No Claimix. B. Assurance Tourix. Of C. Koopsompolix. En ik zeg oorspronkelijk, want in nieuwe edities heet hij Cacophonix. Maar goed, hoe heette die eerst? Zeg het maar, A, B of C? Ik denk B. Jij denkt B en dat denk je hartstikke goed. En de blijdschap spat weer van je af, Ronald. Nou, ik ben er nog niet. Dat is helemaal waar. Laatste vraag van deze finale. Over de topografie van Johan. Over welke rivier ligt de Brooklyn Bridge? Heet de rivier A, Potomac, B, East River of C, Hudson? Je mag het zeggen. Hudson. De Hudson River. Dat is helemaal niet goed. Dat is de East River. Je merkte aan mijn stemgeluid dat ik dacht dat het goed was. Neem me niet kwalijk. Het was de East River. 7 vragen gehad. Je hebt er 4 goed beantwoord. 4 uit 7. Ja. Het enige wat jij nu moet doen, is iemand aanwijzen die niet 5 of meer vragen goed heeft. Maar heeft diegene er 4 goed, 3, 2 of 1 of 0... Niks aan de hand, pak je het geld af en mag je mij vertellen of je dat uitbetaald wil of dat je daar morgen nog meer van wil maken. Of nog iemand wil uitdagen. Wie denk jij heeft deze finale slechter gedaan dan jij? Heb je een beetje opgelet? Sarah. Kijk eens, aan die wenkbrauw zien we niks en dat ontspannen glimlachende hoofd ook niet. Laten we maar gewoon gaan nakijken. Jij hebt er 4 goed. Sarah mag er niet 5 of meer goed hebben. Laat maar zien. Je hebt er 1 goed, je hebt er 2 goed. 3, 4... 4. Oh, dat heb jij heel goed gedaan. Heel goed gedaan. 500 piek erbij. Klasse. Oké. 800 euro. Het wordt interessanter en interessanter. Jij mag nog iemand gaan aanwijzen en denken, dat geld ga ik ook inpikken. Of jij zegt, nee, ik vind 800 genoeg. Ik wil nu uitbetaald worden en hop, terug naar Amsterdam. Herstel, Hilversum. Of jij zegt, nee, morgen is het dubbel geld vrijdag. Want dan zijn alle goede antwoorden 100 euro waard in plaats van 50. Ik neem alles mee naar morgen. Ik ga voor die optie. Je gaat gewoon, je zegt 800 vind ik genoeg. Ik ga ik vind morgen genoeg. Verder. Vincent durf ik sowieso. Ik zou het van hem afpakken, maar ik vertrouw hem toch niet. Nee, hè? Nee. Ze staan er toch te zelfverzekerd. Ja. Niemand maakt een onzekerheid. En Rob en Johan ook niet. Laten we even gaan kijken of jij nog iemand met succes had kunnen uitdagen. Kijk eens. Oh. Nou, dat betekent wel dat ze goede pokerfaces hebben, want dat zagen we niet, hè? Johan had je de das omgedaan. Ja. Die had weer alles van jou afhandig gemaakt. Maar jij had wel 2400 euro had je erbij kunnen hebben. Dat had je me morgen niet gezien. Maar nu wel. Geluk zien we jou gelukkig wel morgen. Ja. Jullie zien we ook morgen. Deze mensen zien we ook morgen. Toch? Ja, gezellig. Dit was Ik Weet Er Alles Van. Tot morgen, tot vrijdag.